Doe nog eens wat. Waarom? Oh, wow. Weet je waar je op de smoel hebt, met de vies. Proost. Oh, lekker! Ah, fucker! Ah, godverdomme. Ben je aan het filmen, joh? Ja. Yeah, laat zien in de tepels dan. Pas op voor de vodka. Het sneeuwt, gek. Pas nog voor de vodka. Het sneeuwt! Rustig, ouwe. Ja, wat ben je aan het doen? Wordt het net langzaam? Waarom? Waarom niet?